MediaFacts, Nationale Uitgeefdag Radio. Powered by voicebooking.com. Vanuit het World Forum in Den Haag is dit MediaFacts, Nationale Uitgeefdag Radio met Sander Walvis. Gesproken over social media, uitgeverwereld en social media, hand in hand? Ja, in die zin dat alle uitgevers er heel erg hard mee bezig zijn en heel hard proberen om er zoveel mogelijk uit te halen. Zeker hand in hand, maar ook nog wel echt een leerproces. Proberen betekent dus dat het nog niet helemaal goed gaat. Wat zijn punten waarop verbetering mogelijk zijn? Nou, het is natuurlijk voor een traditionele uitgever heel lastig om het publiceren los te gaan en los te laten en over te stappen op interactie, engagement en conversaties. Daar zie je nogal misgaan. Dus je ziet dat er heel erg wordt ingeschoten op de doelstelling traffic vergaren. En dat er nog veel minder bereidheid is om ook echt samen met de lezers bijvoorbeeld content te produceren of echt gesprek aan te gaan. Maar op welke, gaat het bij veel fouten of is dat bij een aantal of zo? Ja, dat is altijd een beetje een strikvraag. Ja, veel of een aantal. Je ziet dat iedere uitgever ermee bezig is en de een doet beter dan de ander. Welke partij doet het heel goed? Nou, wat ik een mooi voorbeeld vind, is Ouders van Nu. Die hun Facebookpagina echt inzetten om echte Ouders van Nu bij het tijdschrift te betrekken. Daar heel veel beeld vandaan halen en echt in gesprek zijn eigenlijk met de ouders. Nou, we hebben vandaag Hilmar gezien van Gratia, die zelf als merkambassadeur heel erg actief is. En daar ook echt heel... zij zegt ik ben verliefd op Twitter. Nou, dat merk je aan alles wat zij doet op Twitter. Dus ja, zij haalt daar ook heel veel uit voor het blad. Dan was een vraag, of tenminste werd er een vraag gesteld. Wat is jouw budget voor social media? Werd tijdens de lezing gesteld. En toen viel mij op dat er heel veel stagiairs aan het werk waren. Is dat bij ieder bedrijf zo of bij veel bedrijven? Nou, in alle eerlijkheid denk ik dat dat bij het gros van alle uitgevers echt nog het geval is. Dat de stagiairs zorgen voor in ieder geval de uitvoer van sociale media. Dus het daadwerkelijk posten van updates. In enkele gevallen heb je wel echt professionals die echt focus hebben ook op sociale media strategie. Zaken als monitoren, maar ook het bepalen van doelstellingen. Wat gaan we doen, waarom gaan we dat doen? Maar er wordt heel veel werk door stagiaires gedaan. Betekent dus iedere 3 of 6 maanden iemand anders. Zijn er daar wel protocollen voor? Soms wel, soms niet. Die zouden er wel moeten zijn, toch? Ja, absoluut. Je zegt het zelf al. Iedere 3 maanden ja, iemand anders. Je legt je aorta met de buitenwereld in handen van een stagiair. Wat zou nog een goede tip zijn om je social media nog echt maximaal te benutten, bijvoorbeeld voor een krant? Nou, wat ik net gezegd heb, ik vind eigenlijk dat we moeten af van het benutten van sociale media naar het verwoorden van sociale uitgevers. En dat betekent dat je eigenlijk op alle afdelingen binnen je organisatie moet gaan kijken naar wat is de rol van sociale media binnen die afdeling. En daar een gehele strategie voor moet gaan uitvinden. Oké, dankjewel Sanne Walvis. Alsjeblieft. De laatste trends uit het vak. Dit is MediaFacts Nationale Uitgeefdag Radio.